Ik zit hier iets voor 5:30 in de ochtend samen met Frans Kapteins, boswachter van Natuurmonumenten, midden in de prachtige Campina. We gaan vandaag naar een paar locaties kijken. Met name naar het project waar aan waterbeheer en natuurbehoud wordt gedaan. Ja. Maar we gaan hier even zitten, want als ik om ons heen kijk, het is hier werkelijk prachtig met de mist. Ik durf bijna niet hard te praten, Frans. Dit is jouw leven hier, hè? Ja, inderdaad. Je praat ook inderdaad wat zachter, omdat ja, in de nacht en de vroege ochtend, dan draag je geluid toch veel verder. Dus dan praat je ook wat rustiger. En die sfeer die hier hangt, die maakt jou ook rustig, hè? En dat is dus echt genieten. En ik doe dat toch wel regelmatig om ja, energie op te laaien, om al het andere drukke bestaan wat ik heb, zeg maar, een beetje te ondersteunen. Ja, en dan Campina, dat is het einde van de wereld, dan zeg ik altijd. Ja, dit is jouw werk. Dit is hè, waar je voor zorgt, wat je beheert en wat je probeert te behouden. Zou je zonder deze Campina kunnen? Oh nee, absoluut niet. En ik doe het niet alleen, want we zijn met een aantal collega's die het doen. Maar nee, de Campina is voor mij. Zelfs als ik op vakantie ga in het buitenland. En dan kom ik een dag daarna terug. En dan moet ik even naar de Campina toe. Ik heb 5 jaar in Limburg gewerkt. En dan ging ik toch nog af en toe stiekem naar de Campina. Want het is toch mijn gebied. Mijn Brabantse ondergrond die ligt hier. En ja, omdat alles compleet is. Je hebt de hei, je hebt de vennen, je hebt de beken. Je hebt de bossen, je hebt die acht, alles bij elkaar. En ja, hier kom ik tot rust. En dan nu met een kopje koffie in een plastic bekertje kan eigenlijk niet, hè, in de natuur. Nee, maar je was zo aardig voor mij een kopje koffie mee te nemen en we nemen alles mee terug. Zo is ja, het, hè? Ja, nee, dat hebben we afgesproken. Jij had het net over de zwaluwen, die worden wakker. Ik dacht, die zijn al lang wakker. Nou, nee, de vogels die, er zijn een aantal vogels die blijven s'nachts bezig. Nou, hier is dan de nachtzwaluw. Maar de gierzwaluw en de boerenzwaluw, die beginnen nu zo langzamerhand. Toen we hier net aankwamen, toen vloog er al een wulp op. Nou, die begint nu actief te worden. Hij is nog niet heel actief, want ik hoor hem nog niet jubelen. He, wulpen die jubelen zo'n beetje. Een prachtig mooi geluid. En ja, zo de vogels in het begin van ons stukje waar ik jullie opgepakt heb bij de parkeerplaats, daar was de zanglijster volop bezig. Nou, die zit hier niet, dat is niet zijn omgeving. Maar daarna beginnen de vogels langzamerhand wat weer wakker te worden. Aan de andere kant, we zijn na de broedperiode. Mm. En dus eigenlijk kun je zeggen, na de midzomernacht, dan neemt het vogelgeluid af. Want dan is de broedperiode zo'n beetje klaar. En dan gaan de vogels zich voorbereiden om te gaan trekken of de winter te proberen te overleven. Die zijn er nu al mee bezig. Wow. Gaan we nog herten zien? Standaard vraag van veel mensen, denk ik. Ja, en dan zeg ik altijd standaard, er zijn hier geen herten, er zijn wel reeën. We hopen binnenkort dan wel, in 2015 of 2018, dat is nog niet bepaald, wel edele herten hier voortaan te zien. Maar op dit moment moet je over reeën praten. Maar wij zijn met zoveel mensen, die zijn al lang in dekking gegaan. Ja. Maar ze zitten er wel. Waar zitten we nu ergens in de Campina? Ik weet het echt niet. Ja, we zitten echt midden op de Campina. We zitten op de brandbult om precies te zijn. En achter ons ligt het brandven. En ja, deze noemen ze de brandbult omdat vroeger de boswachters vanaf hier de hele Campina konden overzien. En inderdaad met name om te kijken waar eventueel een brand uit aan het breken was. En dan gingen ze hier zo staan en dan konden ze echt alles zien wat de heide is van de Campina. Dus niet de bosgebieden, maar de heide. Je kunt het echt helemaal overzien van hier. Gebeurde dat nou vaak, de brand? Ja, om en nabij. Minder, zeg maar, voorheen dan tegenwoordig. Dat moet ik wel eerlijk bekennen. En hoe komt dat? Ja, geen begrip meer daarvoor. En wat ze voor schade brengen. Ja, want als ik heel eerlijk ben, ik zag hier net sigarettenpeuken liggen. Ik kan me dat niet voorstellen. Dat iemand nee. Dat dan hier achterlaat. Nou, het is ook verboden om te roken. Hè? Verboden om te roken en open vuur. Gewoon heel het jaar door. Maar ja, er zijn toch mensen die zijn blijven onvoorzichtig. Dat is met alles hoor. Dat is in het verkeer. Dat is overal. En dat is ook op de Campina. Als ik ze zie, dan maan ik ze ook om het slet uit te doen. Dat ja, natuurlijk. En dat, want dat mag je ook als bos. Ja. Want wij mogen zeg maar mensen onze spelregels aangeven. En anders moeten ze gewoon het natuurgebied uit. Maar over het algemeen komt het niet zo ver. En mensen begrijpen het dan ook wel. Ik moet ook eerlijk zeggen dat sommige mensen het ook echt per ongeluk doen. Dat is ook echt zo. Uit gewoonte? Ja, omdat ze ja, verslaafd zijn. Ik gooi hem altijd gewoon op straat. Ja, nou ja, nee, maar omdat ze verslaafd zijn om te roken. En ze doen hem hier netjes uit. Hè, want dat doen ze dan weer wel. Mm-hmm. Maar ja, het kan eigenlijk niet op zo'n heidegebied. Nee, hoort er niet bij. Nee.
Ondertussen zie ik de zon geweldig mooi en snel opkomen. Ja. Ik vind het nog wel fris. Wat wordt het voor weer? Zal ik even vasthouden, want het wordt warmer zo. Wat wordt het voor weer? Ja, ik denk dat het prachtig weer wordt, meid. Het wordt vandaag echt fantastisch weer. Dan zie je ook de wolken trekken langzaam op. De nevel verdwijnt hier zo langzamerhand. En ja, boven ons eigenlijk helemaal niks. Geen wolkje te zien. Prachtig. Als ik zo kijk, ik heb het idee dat ik in Afrika zit. Ja, daar lijkt het net wel op. Zo mooi is de Campina. En dat is het mooie van de Campina. In de verste verte zie je geen torens, geen gebouwen. Je ziet alleen maar de open mooie heide. Frans, dit pad, dit is volgens mij nieuw, hè, zo te zien. Ja, we hebben een aansluiting gemaakt van de Harense Dijk van Tienhovenlaan, zoals die dan heet. Dat is eigenlijk de weg die loopt van noord naar zuid, of van zuid naar noord, u zegt. Maar we hebben gewoon voor de wandelaars hebben een heel mooi pad aangelegd. Dat ze ook dwars door dit gebied kunnen lopen en met eigen ogen ontwikkelingen kunnen zien. Mm-hmm. Nou, dan komen we daar aansluitend op het andere pad, dan komt hij bij. Want je kunt dat prachtig zien ook, hè? Het is een beetje geelig zand. Dan zie je het daarheen slingen. Kijk, dit is de grote vlakte. Hoeveel is er nou? Oké, 6 hectare, hè? 6 hectare, ja. We kunnen even bijvoorbeeld daar bovenop gaan staan. Ja. We staan nu op de plek, hè, om ons heen, het gebied. Hersteld gaat worden, hè? Vertel eens. Of hersteld is geworden, hè? Want het is al, hè? Ja, we staan hier aan het huisvennencomplex, zoals dat hier zo mooi heet. Het heeft alles te maken dat het ooit eigendom was van Huis Stapelen in Bokstel. Hè? Daar waren de eigenaren van het huisvennencomplex. Ah. Maar ons huisven en de andere vennen, die hadden wat problemen, die waren aan het verdrogen. En we hebben eens gekeken, hoe kunnen we dat nou oplossen? Want als de vennen verdwijnen, dan is dat geen Campina meer. En dat betekent gewoon, hoe ga je kijken, hoe hou je die verdroging tegen? Nou ja, goed, dan worden allerlei maatregelen genomen, zeg maar in het achterland, door de beken wat meer te laten meanderen. Maar hier direct op de plek zelf was ook heel belangrijk. We hebben hier 6 hectare bos gekapt. Wow, dat is veel, hè? Dat is veel, maar ja, als je dan gaat over 6 hectare bos, en dat bos dat onttrekt zo ontzettend veel water uit de ondergrond al. Dat gaat dus niet naar de vennen toe. Plus, er is ontdekt dat zeg maar naalden, dat zijn ook eigenlijk bladeren, maar die zijn opgerold. Die in de zomertijd heel open staan. En al dat water wat dan van boven naar beneden kwam, wat eigenlijk naar de vennen toe moet gaan, dat bleef dus in die naalden hangen. Dat betekent nog eens een keer extra veel water wat niet naar de vennen toe ging. En nu door dit open te kappen, en eigenlijk is het productiebos, want het is bos ooit opgeplant om te oogsten, hebben wij nu dit weggehaald, waardoor dat je A, de heide weer meer kans geeft, maar vooral die vennen die verdroging tegengaat. Wow, dat is het allerbelangrijkste. Ik kijk om me heen. En ik zag hier alweer de varens naar boven komen. Ja, precies. Hè? Ja, ja. De bedoeling is dat er heide weer gaat groeien. Ja, ja. Nou had ik ook gelezen dat er dan heidesnippers zijn erin vermengd. Ja, precies, omdat daar de zaden in zitten, hebben we ervoor gezorgd dat ook die heide een beetje, zeg maar, hier weer terug, dat het wat sneller gaat. En de bomen hebben helemaal gefreesd. Dat kan ik eigenlijk daar mooi laten zien. Dat betekent ook dat er geen sapstroomontwikkeling meer is. Kijk, hier zie je zo'n boom. Die is dus helemaal gefreesd. Oh. Die is dus helemaal, zeg maar, weggehaald. En dan kan er dus geen, ja, bijvoorbeeld geen, zeg maar, sapstroom meer ontstaan. En dan komt die ook niet uit. Sapstroom ontstaan. Ja, je bedoelt dat die boom weer water naar boven brengt. En dat betekent ook dat er daar weer planten gaan ontkiemen. Of ja, zeg maar, die boom gaat dan weer ontkiemen. En dat doet hij nu niet. En wat je dan heel mooi ziet, en dan hoef je eigenlijk maar te kijken, want dit is natuurlijk heel prachtig. Kijk eens hier, hier heb. Dit is grondster. Heel mooi klein bloempje, wat dus een pionier is als je dus, zeg maar, de bomen erboven weghaalt. En die krijgen we ook weer terug, want dat is een vrij zeldzaam plantje. En dan weet je eigenlijk, als je dit ziet, het gaat weer goed. Het gaat goed. De natuur gaat weer aan het werk. Aan het herstellen. Aan het herstellen. En vennen krijgen weer water. En daar gaat het in feite om. Dat is het allerbelangrijkste, dat we de vennen in de Campina behouden. Over hoeveel jaar, Frans, zou hier dan weer de heide moeten staan? Nou, dit jaar zullen er al wat struikjes te vinden zijn. Zo snel? Ja, zo snel gaat het al. En volgend jaar, dan staat er op een heleboel plekken. Maar goed, het gaat natuurlijk langzaam. Maar laten we zo zeggen, we hoeven niet bang te zijn dat dit, zeg maar, beeld wat je nu ziet, een beetje maanlandschap, dat gewoon jaren zo blijft. Dat is absoluut niet zo. Je ziet overal, zie je al plantjes opkomen. Hè? Berkjes, varentjes, die grondster die ik net noemde. Overal zie je al wat opkomen. Dus volgend jaar is het al veel groener hier weer.